Dus zeker dat je denkt, ja, het gaat echt lukken. Ik bedoel, er waren echt momenten serieus waar je dacht, ja, dit gaat gewoon niet lukken. En nu zie je gewoon, ja, het gaat lukken, hoe dan ook. Het was een enorme uitdaging, ja. En ook wel eens dat ik echt wel dat ik dacht van zo, dit is, ja, hoe gaan we dit nou weer oplossen? Ja, omdat het niet een alledaags bouwwerk is. Iedere keer heb je, ja, een nieuwe uitdaging. Ja, de ervaring die je dan eigenlijk nodig hebt, die mis je, omdat het nooit op deze manier eigenlijk gebouwd is. Working with artists, not only with Bob Gamzema, but also others, they're similar in a way that you want to be part of the team. Otherwise, it gets very difficult mentally. But seeing it as a teamwork and being able to in the end say, okay, now this is what we all aimed for, I think that is very satisfying also. Dat zijn Roemenen, Dimitri en hij, dat zijn Roemenen. Nou, Belg, die zie ik vandaag voor het eerst. Dan Jacob en dingen die komen uit Urk. Dan, ja, dan heb je het, de constructeurs die komen uit Zwitserland. Dan heb ik met overleg gehad natuurlijk met de spuibetonmensen in Zwitserland om überhaupt een idee te gaan krijgen hoe dat kan. Er zit nog een Duits bedrijf bij die mij ook een beetje het een en ander verteld heeft wat kan en wat niet kan. Het is eigenlijk heel internationaal. Op zich is altijd, zijn dat leuke zaken om te doen. Het enige nadeel, dat is een kunstwerk, is altijd met een kunstenaar. En dan moet je even in andere hokjes denken. En meestal is het rendement en zoveel mogelijk op een dag. Bij een kunstwerk is dat anders. De vormen, alles speciale iets. Nou, ik vond het wel een uitdaging op zich. Kijk, normaal dan met bruggen en viaducten of wanden. Nou ja, dan weet je gewoon wat je doen moet. Je kwam hier elke keer weer nieuwe dingen tegen. Moest je steeds weer wat uitvinden. Van hoe maken we dat en hoe gaan we dat doen, hoe passen we dat in. Dat waren wel dingen dat, ja, ik vond het wel een uitdaging. Het eindresultaat is voor mij boven verwachting. Ik had niet verwacht, toen ik het plaatje van meneer de kunstenaar zag, dat hij het buiten voor elkaar zou krijgen, dat het eigenlijk een replica is van zijn, wat hij uitgebeeld had. Ja, hij heeft wat gefotoshopt. Ik denk, nou, dat gaat hij nooit voor elkaar krijgen. Maar met grondwerk heeft hij de aanwijzingen gegeven, wij hebben op zijn aanwijzingen uitgegraven. En dat vind ik toch wel, ja. Ja, het is een indrukwekkend iets, vind ik het, ja. Nou, als ik eerlijk ben, als ik nou een Rembrandt bekijk, dat vind ik nou echt kunst. Dat je iets maakt, iets ziet wat ook wat is. En dit is heel wat anders. Je kan hier alles van maken. Ik vind het, ja, hoe zal ik... Het stelt niks voor, tenminste in mijn ogen niet. Kijk, kunst en kunst. Als je Mondriaan, dat is alleen een paar vakken. Dat zou iedereen kunnen, maar Mondriaan heeft het bedacht. En zo is het met dit ook. Hij heeft het bedacht. We hebben het uitgevoerd. Ja, het is toch wel kunst op zich. Het is een soort van blijdschap en ook wel trots, maar ook, ja, misschien dat is ook het interessante eraan. Het gaat om zoveel materiaal en energie en weet ik wat allemaal, dat op zijn plek valt en dat nou een eigen leven gaat leiden waar ik niks meer mee te maken heb. En dat vind ik juist leuk, weet van nu gaat hij communiceren met de mensen, met de ruimte en met de tijd waar hij in staat. En, ja, dat is eigenlijk het leukste. Als je ziet, het heeft mij niet meer nodig en ik hoef er ook niet naast te staan. Dus ik voel me ook vrij lullig nou voor de camera naast mijn ding te staan. Want dat is helemaal niet dat wat eigenlijk het interessante eraan is. Maar het is wel leuk voor mij om naast dat ding te staan.